Hier de hogere brandstofpomp eraf gehaald. Nou, hier zit verder heel veel spanning op. Ik heb het hier losgehaald. En de brandstofpomp die gaat hierin. En die drijft dus dit nokje aan. Dus even puzzelen. Er zit... Zo. Deze komt op de... Oeh, is een beetje warm. Komt op de nokkenas. Deze. Maar wat mij nou opviel. Ik weet niet of je het kan horen in het filmpje. Ik doe het even bij de microfoon van de telefoon. Er zit op dit lagertje. Wacht, even goed luisteren. Er zit wel degelijk speling. Hierop, op dit lagertje. Die komt tegen de nokkas aan. Maar hier zit dus wel degelijk speling op. En er zit daar een minuscuul lagertje in. Dus ik ga deze nieuw bestellen. Ik had een andere brandstofpomp. Die heb ik in de auto liggen. Maar die is qua veerspanning precies hetzelfde. En verder, ja, de pomp zelf. Die maakt niet echt kabaal. Maar ik vind het wel frappant dat deze dat wel maakt. Dus we gaan ermee verder. We gaan het nu even terug monteren en dan ga ik... Ik had eigenlijk gedacht dat ik deze zou wisselen, maar nu ik zag dat hier speling op zit. Nou, nu hoort het goed. Ga ik deze vervangen. Oké.